Het is tonsie 31 oktober, de dag dat de bouw van de nieuwe ijshal in Ljouwert uiteindelijk zet in. De uitjouwerij Sanoma onder oren het blad Playboy afstiet. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd werd. Goeien en welkom bij Bient, met bijzondere beelden uit het Friesk Filmarchief. Het archief bestaat 25 jaar. Je krijgt een voorproeven van de kunstmannen op het Ameland, via de deel 4 van de Kate in het echt en Friesk protest in het minnenbereik met een mobiele telefoon. Wat ik ook in dan is... Paulus maar. Verder, oude T-mobieltje-strijder, wat dorst? Nou, we zijn ontweg. Hoi, smiet me even op de boksen. Hi, Foekje. Gurbe. Oké, Marcière, ik zit hier in Driesem en wil bellen met mijn wiefke in Jesterijn. En wat denkst? Geen ontvangst. Vreemd net? Ja, dat is vreemd. Mooi en aardig bij hem traaien gay, maar een appje krijg ik al net voor het stuurt. Een dikke bende daar bij hem. Ja, ik wil bellen en appen, mijn kwarting. Ik ben voor. Ja, maar... Voor. Ja, is een goed punt. Tuurlijk had ik een goed punt, oude Griese postdo van mij. Ja, Jacob de Vries, welkom. Daar heeft de maar in broer heeft dit filmpje maken. Waarom? Ja, ik doe dit together met mijn broer Marcel. Uit frustratie doen we dit. Want? Nou ja, het bereik in de Maat-Friesland, waar dat weer bij komen, wij komen beide together uit Oud-Woud, is gewoon heel min. En ik zit al 14 jaar uit een BT Mobile en ik ga nog nooit normaal thuis bellen kind. Nee, en dus weer de maat vol en komt dit filmpje? Nou, het komt aan de vrede riet ik vanuit Hilversum, waar ik werkje, riet ik naar Friesland daar. En ik win jaloer mijn maat van mij, ont hands-free bellen. En het weer gewoon drama. De line voel minstens 3 keer voort. En toen dacht ik, oké, het is dus net alleen in Friesland is een drama, maar het is gewoon overal is het gewoon hartstikke slim. Toen hebben we de dekkingskaart bijpakt van T-Mobile. Die kist online begin. En het bleek gewoon, er zit al je gaten zitten in Friesland. En waarschijnlijk ben dat gewoon onrendabele gebieden. Ja, nou, we hebben T-Mobile om een reactie vragen. Die kwam eerst nog maar deze tweet. Nou, ze loeken het haar wel aan en ze zullen Joen ik naar deze uitsturing zien. Ja. Daarna kwam ik nog een wijdwaardige mail in het Friesk. Oh, dat dan wel weer, ja. Kwart komt het trouwens op Del dat ze het een leuk filmpje vinden. Maar ze zeggen van ja, het is vanzelfs geen reclame voor u. Nou, dat is ook wat te leeuwen. Ze beziek je altijd te zwaar voor een goede dekking. Mocht dit net zo wezen, dan hoop je ze dat structurele problemen ik melden worden. Nou, dat hebben we deze denk ik wel even blikken litten. Ja. En het lijkt erop dat het protest al wat opsmiet van stiepen in elk geval uit de politiek. Fractievoorzitter van de FNP in Friesland, Annetje Toering, ik welkom. Is het iets voor actie? Nou, wij zijn als Friesland al heel lang aan de gang met onrendabele gebieden om daar een beter contact te hebben. En daar het breedbaanverhaal ik vooral mee te krijgen. Maar nou ja, ik wil eerst de complimenten niet aan vast aan filmpje, want ik denk, als je het op deze manier zit, dat het dan goed doorkomt. Het komt wel oor. En dat men dan pas in actie komt in feite. Ja, maar wat zie je nou als FNP dwan dan? Nou, wij binnen als steden ben wij al een skofje dwaande om breedbaan overal te krijgen. Dat het dus in onrendabele gebieden in elk geval de bereikbaarheidsvolle grutter wordt als nou. Want je bent natuurlijk een heel soort klachten nu, net alleen op de telefoon. Maar zie je met inventariseren of wat zie je nou? dan? Het is al in de inventariseren. Hè. Er binnen al zwarte gebieden, zeggen ze dan, en witte gebieden en grijze gebieden. Ja. En het gaat erom om elke nien. Maar wat kun je dan doen als partij, als politiek? Nou, een heel soort geld beschikbaar stellen. Miljoenen zullen aanstaan van breedbaan in... Dus wanneer is het probleem opgelost? Nou, als de zaak online is. Dus dat kan en alleen dat door. kan wel hier heel blij wezen. En dat zou ik zelf ook heel blij wezen. Ja. Want ik fiets ook wel eens op Vleerlaan en dan heb je totaal geen bereik meer. En, nou, we wachten al hoe het komt. En als er nou echt iets gebeurt en er is wat, bel je dan even. Of misschien kom even Del. Nou ja, bel je met name met T-Mobile. Meld het, hè, dat er problemen zijn. Melden, ja. Zullen we het wel. Dank u wel voor je komst. Ja. Mijn zoon in de kleen en in de gedachtes. Sassoene beziekers waarom komen matten van de Amelange kunstmannen. En voorzien van de Zweedse kunstners. Deze week binnen ze druk aan het opbouwen en vanzelfs ook aan het opromjen van de onwaarde bjem.
30 locaties. 6.000 bezoekers, 90 kunstenaars. Een daarvan is de Zweed Karl Chilcott. Hij werkt mooi zon. Voor mij is het materiële verandering. Zo sanden har ju förändrats sedan länge. Det var någon gång var det stenar, nu är det bara sand. Det är framtiden. Kunst in het landschap. Dat is wat de bezoekers graag zullen. En dus is daar volop rond te varen. Maar eerst had ze de hand vol om het oprommen van de stormskeer. De locaties die net kleer binnen, die beginnen natuurlijk zelf ook wel een beetje van u zit aan het kleer. Kunstenaars die erop beginnen van ja, mijn locatie is net kleer. Nou ja, daar moeten we begrip voor hebben. Aan de andere kant neem ik aan dat het publiek weet wat er gebeurd is. Maar als het net zo'n is, dan is het heel moeilijk. Een beetje die omwaait heeft men een voorstelling van. Maar nou, je bent zelf in de warp geweest, als just hoe het erbij lijkt. Chaos. Het is echt chaos. Dus daar komt gewoon heel veel tijd voor. Nou, de beelden die hebben we verzien hoe het liep met skiën en dergelijke straks. Het verzekeringsverhaal komt dan een keer om de hoeken. Maar oké, aan de andere kant ben dat bijzaken. En, we hebben heel duidelijk gemerkt dat de natuurwerk in basis is op Thailand. Het grote thema van de kunstmaand is de ontmoeting. Maar de kunstenaars die hier werken in de Kooiduinen, die reageren voornamelijk direct op het landschap hier zelf. En je kunt dat ook zien als een ontmoeting met de natuur. Hoe bijzonder is dat om hier te mogen werken? Ja, het is fantastisch. Je hebt alle windtypes, weertypes kun je hier vinden, maar de locatie is uniek. Waar vind je een duingebied waar je in mag werken? Dat is alleen maar fantastisch. Wat doet dat met jou? Ja, een week lang diep gelukkig rondlopen. En wie is die man achter jou? Dat is mijn grote liefde die ik 2 jaar geleden ontmoet heb hier bij de kunstmaand, ook voor het project op de Duinen. Nou, we hadden elkaar al eerder ontmoet, maar 2 jaar geleden was het bingo. Ware liefde. Ware liefde. Ja. Kijk, ook dat is de kunstmaand Ameland. Ja, absoluut. Heeft vele kunstenaars al bij elkaar gebracht. Louis Hovenkamp zit maar in Kooikerhuis naast de kooiroute. Het is goed voor de omzet, de kunstman. Hij kan er extra personeel voor om het werk houden. Dit hier zulde voor het eerst ik roenleiding zijn als vrijwilliger. En dat wilst kunst hem eerst net zo volle saai. Ja, je hebt wat schilderijtjes aan de muur hangen en ja, dat is mooi. Je hoort zoveel meningen. Mensen vinden dit, mensen vinden dat. En ja, kunst is voor iedereen verschillend, denk ik. Maar zo langzamerhand ben ik toch wel gaan kijken naar kunst door een andere bril. Door toch te gaan kijken van, wat heeft die kunstenaar daarmee bedoeld? Wat heeft hij gemaakt? En hoe komt dat u nu anders kijkt dan? Nou, omdat je ermee te maken hebt nu. Je bent nu best wel dagelijks nu deze komende maand bezig met allerlei verschillende mensen die in jouw zaak komen. En die allemaal iets vinden van de kunst. En dat hoor je dus links en rechts. En daardoor ga je zelf ook een beeld creëren van, ja, wat vind ik er nou eigenlijk zelf van? Dit is een van de locaties die we hebben, ik hier van de uitlichte disciplines hebben fotografie. En hier hingen de foto's van Frans Franciscus. En nou, het famke met de leske wien in de hand, dat is dit hier eigenlijk ons beeldmerk een beetje worden. Omdat wij denken gewoon, ja, hij is gewoon heel mooi en ze past er wel heel mooi bij. En, ja, dit is echt een hele mooie locatie hier in het Tjerken. En wij zijn er heel content mee dat we Frans Franciscus erbij hebben. De kunstmannen loekt alle jaren weer meer bezoekers. En dat is goed voor de omzet. Het seizoen wordt nu verlengd op het eiland, verneemt ik horecaondernemer Nobel. Toen de kunstmaand nog niet zo'n succes was, toen ze aan het opbouwen waren, bijvoorbeeld onze slijterij, die was toen 4 dagen in de week in november open. We hebben nu gewoon 7 dagen in de week open. De hele maand november? De hele maand november, ja. En dat is ook echt nodig. Want ja, het is gewoon 7 dagen in de week is het gewoon bij ons hier heel druk. Vroeger had je hier Piet Verbeek, kan ik nu wel zeggen, dat was ik volgens mij het eerste jaar. Toen hadden ze hier wat metalen voorwerpen hadden ze hier in het dorp in de Bermen. En dat was een ijzerhandelaar. Die dacht dat het oud ijzer was, dus die zou het al in zijn auto gooien. Dus daar kan ik nu wel een beetje op lachen. Maar dat was wel grappig. Dat vond ik wel, dat blijft me altijd ook bij. En dan hoor ik ook veel mensen, hoor ik er allemaal over inderdaad. Lite sand i jackan och sen kanske också lite sand i tankarna.
Så att man tänker lite, ja, vad ska vi göra? Nou sneun is de opening, maar de eerste nieuwsgierigen die kennen van morgen al de keus besjen. Dadelijk praten we over het Friesk Filmarchief dat 25 jaar bestiert. En sjoggen we onder oren naar de Alversterrentocht van 63. Maar eerst dus eigen bindserie De Keet in het Echt. En je vaart binnen Wien Duinem. Al 15 jaar stiert je bij de familie Heringa een caravan op het hiem. En hoeveel flesjes bier de krijgt we geen binnen in al die jaren, dat weten ze net. Maar wel dat er altijd op de achtergrond een stuk controle wie. Ah, jongen. Hey. Hey. Nou, kom jongen. We werken op al. Minzaal. Je mag ook eens een keer misselijk worden en weet ik veel wat. En dan, nou ja, dan weet je daarachter. En dan, de vijfde uitspraak is, ik kom nooit bij rond bier. Maar dan weet je dik wel wat weekend erop, is dat weer raak. Ja, nou ja, goed. Ja, dit er ook bij. Beziek je wat ik ineens binnen. Op die leeftijd, ja, dat erbij, denk ik. Het is net een soepkeet. Nee. Het is meer een sociale gebeuren. Ze zien een plak en het weer gezellig. En de er was een glasje bier bij. Je mag toch in mijn idee maar je beginnen met een biertje drinken. En ga jongens, je bent er nieuwsgierig naar. Drink dan maar eens in, maar drink er niet bij mensen die er taszicht op hebben. Dan heb je nooit kleven, nooit wat ziek en nooit wat het mis. En als je dat maar drinken met mensen waar je vertrouwen kent, die zeggen van jongens kleven. Als je naar groepen die net hebben, die bijvoorbeeld in het dorp op een bankje zitten, maar of ergens bij een squalplein, dan is er net iemand die zal zeggen van hey, dit kind het is nou te vier. Dan is er net iemand dat het misdrint die het weer sussen kan of die. En dan is het risico groter als de 1 of 2 in een groep heeft die zegt van nou, neem dit piltje of slik dit eens. Dat hoort direct nog en het die dat wordt verzezen zal. En maar zijn keet is het toch meer, want als het uit de hand zou rennen, wat eigenlijk als het nooit gebeurd is, dan weet je dat dan griep Pieter Femi wel en dan stond we in het team. Leeftijd van experimenteren, je begint met bier, je begint met roken en je begint. Ja, en was het juist, je begint met drugs en dat is bij een nieuwsgroep nooit echt in een orde geweest, maar dat had mee te maken met je weet dat je dat zo'n dwang daarin keet. Dan had iedereen weer wies dat we bij de familie Heringa op hier stemmen mochten. Ja, en dat je daar de boel verknallen over de drugs of dat ging zeker iets van nou, weet je wat Jan, dan wordt een drugs, dan met thuis. Maar vooral, ja, ik zeg je, nou, dat wil ik net naar Famke te stappen. Dan moest ik eerst mooi het bier hebben, dan wil ik het wel. En ze zochten je middelen om toch wel wat losser te worden soms. Om toch geen douche. Ik ken een douche, maar als je wat bier hebt, dan dien je toch en dan ging je dan mooi doen. En je kwam je bezweet thuis. Maar je wil niet weten hoe dom het liep. Maar dat doe je nuchter net zo gauw. En ik denk dat je dat bier verbieden. Ja, en ik kan het krijgen. Stel, je kunt helemaal nergens meer krijgen. En, nou ja, en iemand anders die had een pil van, die was ook helemaal raar geweest. En vooral als dwars en alles gezegd. En ja, dan is de stap toch veel makkelijker om dat aan te nemen. Je kan alles wel verbieden, maar je wil de band wel toch. Van januari zal in de dramaserie De Keet te zien bij Omroep Friesland. Maar na weken sneun gaan al 2 afleveringen in première op het Noordelijk Filmfestival. En tijdens dit festival is er ook extra aandacht voor het Friesk Filmarchief, want dat bestaat 25 jaar. En ik praat erover met Siets Wiersma van het archief. Welkom. En met Sjoerd Bootsma, ik welkom. Hoi. Ja, dat is dus verste gast wat cultuur aanbelangt. En dan worden ze Sjoerd graag over dat Friesk Filmarchief. Waarom? Nou, omdat het 25 jaar bestaat. En dat wordt volgens mij heel mooi gevierd volgende week op het Noordelijk Filmfestival.
En ik dacht, nou, dat is natuurlijk een prachtige aanleiding om daar wat aandacht aan te besteden. Ja, en het is een mooi instituut. Het is een prachtig instituut. We hebben 6000, begreep ik net, fantastische, mooie oude titels op de plank liggen. En dat is echt een schatkamer aan levende geschiedenis eigenlijk. Want als het op video is, dan gaat het leven. En dat is prachtig om een kijkje in te nemen. En het is ook heel erg leuk om dingen mee te doen. Daar gaan we het later nog even over hebben. Ja, want komt ze zelf bijvoorbeeld? Nou, ik ben er recentelijk dus 2 keer geweest. Dat 2 heel mooie dingen. En daarvan gaan we er straks 1 laten zien. Maar ja, voor de rest kom je daar eigenlijk niet. Maar eigenlijk zou je via internet daar heel vaak moeten kunnen komen. En ik heb Siets meegenomen. Ik kan er vast heel veel meer over vertellen. Ja, nou, ik wil eerst even beginnen, Siets, maar dat filmfestival. Weet je, een belangrijke rol eigenlijk speel je. Nou is van elke maaiwerker van het Fries Filmarchief is vregen van het favoriete verhaal uit het archief extra onder de aandacht te brengen daar. Dat je dan een beeldcolumn die hij je makken. Waar begint jouw verhaal? Mijn verhaal begint op een Monday te morgen. Ik zit direct achter mijn bureau. Ik heb mijn mailbox naar deze openen. Ik wou al bellen. En er stier een Australiër op een stoepen van Tresor. En die zei, kan ik bij hem komen? Want ik ben op zoek naar beelden van mijn oerpaken. Dus ik zei, waar is dat dan? Nou, dat weer Christian Slieker. De bekende de eetjes te drinken, Christian Slieker, die hier ooit in 1896 op het Zeiland. Maar de film begonnen is. Ja. Maar hij is als de eerste Nederlander. Hij hier een merkenbioscoop. En in Ljout is hij begonnen. Wie zijn eerste stands is maar op het Zeiland. Maar toch niet, wat is het voor grappenmakker die kon de telefoon, hè? Nou, nee, want ik wie hem wel op het spoor kan. Want toen het Slieker film openen is in maart, toen had ik wel wat familieonderzoek gedaan. Wij zitten al die mensen. En toen wist ik wel dat er een Australische tak weer. En dat is een Miles Engels, want zei je het die? Ja. Dat hij bestier. En ik hier misschien al was correspondeerd. Want ik ben heel benieuwd naar de filmpjes die wij dus zien van die familie. We hebben namelijk familiefilmpjes van de familie Slikker uit hier in Trietich. En dus stier hij dus in één keer voor de door. Je hebt van de door, hij die filmpjes, denk ik. Ja, nou ja, en dan gebeurt er dus dit. Ik leerde hem de familiefilmpjes van de Slikkers uit 1936 zien. Die wij begin dit jaar van Charles Slikker, ik een pakensisser van de oude Slikker, kregen hier en die het krekling opnieuw digitaliseren winnen. Leidschend bezeg hij de beelden van zijn oerpaken, die het opteind door drachtenkuieren op zijn 75ste jedje of een doenske maken bij het huwelijk van zijn zoon. Doet Engels justjes letters zijn paken George Engels, als 10-jarig jonkje op de filmpje zegt, raap hij uit, still the same, always happy and full of joy. Hij vertelde hoe het paken George na de oorlog via Indonesië naar Australië reisde wie om nooit weer in Nederland weer om te komen. Waarbij hij en passant een bewiske lucht bracht in een familiedrama. Het werd mij opnieuw duidelijk hoe mooi het is om voor een filmarchief te werken. Geregeld bellen of mailen mensen us, om zijn familie, vrienden, bijzondere plakken of fragmenten in uw beelden ontdutsen hebben. Een oerelin hier ik nog geen idee dat ik een Australiër met Frieske wortels bliedmeidjes zoek. Ja, een prachtig verhaal vanzelfs. Die zullen net duistig van komen. Nee, dit is wel heel bijzonder. Ja, prachtig. Misschien wel een van de Frieske schatten die het in dat Frieske archief leidt. Dat zijn de beelden van de Alversterrentocht. Met name die van 63. Sjoerd, heeft daar iets bijzonders mee in? Ja, dat is wel heel erg leuk. 23 november organiseren we het festival Explore the North in Leeuwarden op allemaal heel mooie plekken. En begin dit jaar kwam ik in Groningen, liep ik tegen een band aan op Eurosonic, een groot muziekfestival, die een eigenlijk heel bijzonder product heeft. Zij maken muziek aan de hand van archiefbeelden uit Engeland. En ze heten Public Service Broadcasting. Dus ze pakken zeg maar een beetje die Engelse polygoonbeelden. Yeah. En ze maken daar nieuwe muziek op oude beelden. En de voice-overs, die gebruiken ze eigenlijk als zang. Dus dan krijg je een wonderlijk knipsel van oude archiefbeelden, waarbij de video en het verhaal eigenlijk heel erg intact blijft, maar het in een volstrekt nieuwe context wordt gezet. En toen was Dematic. Ja, toen dachten we, dit is echt zo mooi, daar moeten we wat mee doen. Dus toen gingen we nadenken, wat zullen we daarmee doen? Nou, en op een gegeven moment denk je, ja, we hebben die epische Elfstedentocht, 50 jaar geleden toen op dat moment, 1963. Ja, en dat was kleurenfilm.
Toen dachten we, ja, daar moeten we wat mee doen. Dezelfde band speelde, ik geloof in april in Rotterdam. Heb ik ze opgezocht, afspraak gemaakt. Ja. Jongens waren onmiddellijk enthousiast. Met het filmarchief in gesprek. Die waren ook onmiddellijk enthousiast. Dus te gek dat jullie daarvoor openstaan. Echt heel erg leuk. Maar die hebben dus muziek maken op die beelden. Ja. Zullen we gewoon eens naar Sjen? Ja, zullen we dat eens doen? Dat wel. Januari 1963. Het schaatsmarathon zonder weer. 5:30 in de ochtend. 200 kilometer door een Friesland waar tegen alleen de allersterkste zijn opgepast. Start zijn voor de 12e Elfstedentocht. Waar iedereen zich voor opmaakt, dat is de Elfstedentocht. De Elfstedentocht. Temperatuur 16 graden beneden nul. Een monsterrit van ruim 200 kilometer. Het jouwt dan eens een hele nieuwe dimensie om dat soort beelden dan, hè? Mooi, hè? Ja, het is tevreden met het resultaat? Ja, heel erg. Het is echt, ze komen het live spelen eind november. Op 23 november, te gek. En maar die beelden er dan ja, het ziet er heel mooi uit. En ja. Het is super strak allemaal. Ja, ja dit is echt heel mooi geworden. Echt heel blij mee. Ja, zak in het dus ik. Ja, nou, zak in het. Dit is dus ideaal zelfs. Ja. Dat kunstenaars of dat muzici of theatermakers of waar dan ik mooi materiaal als uitgangspunt gebruikt om nieuwe dingen te maken. Wat Sjoerd ik zei, in ja, nieuwe contexten. Ja, wat voor Jeppen? Ja, zeker. Ja. Wij hebben een pad van onze collectie, waar zo'n 6000 films en video's. Ik denk dat we een 5e pad digitaal hadden. Dat zou volle meer matten is, maar goed, daar moet je de middelen van hebben. Maar het pad wat we digitaal hebben, ja, dat brengen we heel graag honderden mensen. Ja. En mensen kennen het materiaal. Ik opzoek je, als ze naar de website gaan, dan kan je het in de catalogus gewoon optreffen. Alle andere vinden van. Het heeft misschien nou wat een beetje dat stoffige oude imago, maar met dit soort muziek eronder wordt het weer hip is. Ja. Ja, dus liet je meer van dit soort dingen nou mooi zien? Nou, een heel mooi voorbeeld recent is, we hebben in oktober hebben we de collectie van het Fries Paardenstamboek binnengekregen. Een prachtige film, zit hier in 50, 60, sommige hier in 40. Die binnendwaande mijn productie, zelfs in het WTC in januari, Jas Stiemakket en een theatervoorstelling, Het Vaderpaard. Ja. Dus die staan al op stoepen. We hebben dat mooi spoed digitaliseren laten. En dat wordt in januari inzet. Ja. Dus ja, dat zijn natuurlijk de dingen, weet je, het verdocht. En ben er nog meer Frieske schatten die we echt schermatten? Wat er light als. Ja, nou, daarom hebben wij die beeldkomst. Ik maak maatje litten trouwens mooi, want het is zelfs heel subjectief. De mensen die werk je ermee, die hebben daar verhalen bij, die beleven daar dingen bij. En dat vertellen ze in die beeldcolumns die het op het Noordelijk Filmfestival zitten. En ja, dat binnen schatten, maar dat binnen schatten van die mensen aan het oren, als het ziekjes zoest of ziekjes zoest waar oren. We moeten in elk geval takken weeken maar naar het Fries Filmfestival en de beelden van het Frieske Filmarchief. Tieren dank dat je hem hier van de jongen in. Dank u wel. En dit weer Bient, morgen dan weer we er vanzelfs weer nog een hele noffelijke jong verder.